ik je gauw naar dit verhaal. Tomke wil net eten. Cornelia zet de tafel klaar. De boaten, de messen, vorken en lepels. Dan zet ze de pannen op tafel. Tomke, eten. Wat eten we, Cornelia? Lekkere jerpels, met wortels in een wasje. Ik wil geen jerpels. En wortels vind ik net lekker. Ik wil ballen, mijn jam. Nee, dat is vanmiddag al gewoon. Nou krijgen we warm in. Nou, jou die woord maar, dan schep ik er wat in. Tomke leidt de ham op zijn boat. Nee, ik wil dit eten net. Ik wil ballen. Cornelia pakt Tomkes boat, schept er een wasje in, een jerpel en een paar worteltjes. Nee. Doe nou, Tomke. Doe nou net zo raar. Doe maar eens maar eens proeven. Toen vies het grif lekker. Ik heb wat extra zoekerrode worteltjes dienen. Cornelia zet het boat voor Tomke del. Tomke doet de jerms oer elkaar en shot mal. Nee, ik hoor het net. Cornelia krijgt de vorken, doet er een worteltje aan en houdt hem Tomke voor de moeder. Ah, hier een hapje dan. Doe nou. Oh, er komt een auto aan. Brum, brum. Tuut, moeliepen. Maar Tomke kniept de lippen stief op elkaar en Scott holt. Als de dieten ophast, dan krijgt vla. Dat vies me zo lekker. Nee, ik wil ballen. Dit eten of niet? Tomke Scott holt. Nee, ik wil ballen. Oh, dan mag het zelfs maar weten. Als Cornelia haar bord leeg had, krijgt ze een skaaltje met vla. Lekker. Oh. Dan giet ze erin en redt ze de tafel op. Zo, het eten hebben we op. Maar als de kleer maar uit wan, dan kiest hij een pad. En naast koesen. Maar ik kan ook geen eten horen. Nee, toen woest om eens neer het haar. Nou, de kleer maar uit en naar de douche. Romke vindt het net echt gezellig, sa. Ik wil ze niet lol opeten. Nee, dat toch we net. Tomke moet het maar leren. Nou, Een skofke letter leidt Tomke op bed. Cornelia leest een verhaaltje voor. Ze zongt nog een liedje. En zaait. Nou, lekker sliepen, Tomke. Tomke zaait neer. Hij is nog heel tijd lilk. Cornelia giet voort. Doei. ach, Tomke loekt de dekbed door de holle en tot de egen dicht. Hij wil sliepen. Dan is het gauw weer morgen. Dan krijgt er ballen. Lekkere, bruine ballen met jam. Midden in de nacht wordt Tomke wekken. Hij jet een vreemd lood. er is wat in mijn kamer. Waar maak ik dat gekke lood? Oh, zit er een beest onder mijn bed? Tomke shot onder het bed. Nee, er zit niet. Wat is dat dan voor een raar rotteltje? Daar jet er het weer. En in één witter werd het waai komt. Het komt bij mij uit het bed. Oh, Ronke. Ronke, bist zo stiekem onder mijn dekbed kroept? Tomke doet het dekbed aan de kant. Maar Romke is er net. En dan jet er het weer. Hé, het komt uit mijn buik. Oh, ik weet het al. Mijn buik had honger. Hij wil eten ha. Tomke beziek het weer te sliepen. Maar mij zijn rotteltje in het lief wil dat net. Oh, ik mat wat eten. Anders kan ik net sliepen. Als ik het nou heel stil doe, dan jet Cornelia het net. Heel stiekem stapt Tomke van het bed. Sst. Hij sloept bij de trapdel naar onderen.
In de keuken tot de koelkast iepen. Daar stiet zijn boat mij eten. Oh, en wat had er daar een zin aan. Tomke krijgt het boat, zet het op het tafeldel en pakt een vork uit de laat. Dan begint er te eten. Oh, heerlijk. Lekkere worteltjes. Oh, en dat vlees. Dat is al zo lekker. Dat het koud is, dat kan hem niet schelen. Als er weer een stuk jerpel aan een vorken stekt, jet er in een wat. De dolkie diepen. Cornelia. Huh? Wat doe je midden in de nacht in de keuken, Tomke? Ik heb zo'n honger. Mijn buik die rottelen zijn. Ik hoorde net van sliepen. Cornelia lakert. Ja, dat komt er nou van had je net eten willen. Maar zo kort eten, dat is er niet aan. Cornelia denkt naai. Wacht je maar. Ik zet het wel even in de magnetron. Dan wordt het wel lekker warm. Cornelia krijgt Tomke zijn boat. Ze zet het in de magnetron en drukt op een paar knopjes. Zo, maar maar ontzien dat tellen. Dan is het haast wel klaar. 1, 2, 3, 4, Oh, net hut tellen, hè? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Over. Dot de magnetron. Cornelia helpt het boat eruit en zet het voor Tomke del. Tomke vielt even. Ja, nou is het lekker warm. Tomke begint te eten. Het wasje, de jerpels. De worteltjes vindt er het lekkerst. Die bewaart het er voor het laatst. Is het lekker, Tomke? Ja, heerlijk. Als het bord leeg is, roept er... En nou de vla. Dat gast beloofd, Cornelia. Nou, Ze krijgt een skaaltje en doet er vla in. Oh, lekker. Tomke begint dadelijk te eten. Als er het op had, zei het er... Mag ik nog wat vla? mooi. Hoors kist wel net sliepen met zo'n volle magen. Oké. Cornelia brengt Tomke weer op bed. Die valt al gauw in sliep. En het rotteltje in zijn buik, die sliept ook. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.